es una... Welkom bij een nieuwe vlog. Ik weet dat jullie denken van, hè, had je laatst niet al een vlog gedropt? Dit komt omdat ik op Snapchat had gezet. En ik heb er langer over nalopen denken of ik dagelijks zou vloggen. De 50 screenshots zal ik dagelijks gaan vloggen. Die screenshots hebben bereikt, dus ik hou me gewoon aan mijn woord. Maar ik wil het proberen. Wat ik met jullie afspreek is, bij 3000 abonnees ga ik het gewoon doen. Maar dan begin ik even met 3 keer in de week. En bij 3000 abonnees wil ik ook gewoon een Q&A gaan doen. Dus abonneer op mijn kanaal. En doe gewoon een blauw duimpje omhoog als jij vindt dat ik dagelijks moet vloggen. En zo niet, ja, laat het gewoon weten in de comments. Net in Purmerend aangekomen. Brinkje opgehaald van de studio. Ja, ja, daar zijn we weer. Zijn we weer gewoon. En wanneer kom jij weer naar de studio dan? Dan moet ik even bars gooien, man. Wanneer? Schoenen. Gooi iets, man. Zal ik het gooien voor jullie? Ja, toch? Oké, okay, ik ga het gooien. Hij moet het gooien, hè? Je moet in die lens kijken. Ja, man. Nog steeds gewoon. SO naar Purmerend. Ja. Ben onderweg naar money wanneer ik spring in mijn kap. Alle boys pushen Mary's op een andere kap. Je bitch zegt me doorgaan tegen jou zegt ze kap. Flow is Justin Clavin met een scherpere kap. Vroeger veel gekut. Geen nasse de barbeman. Ze hadden mij gebroken, ik moest het weer maken, man. Ik kan favors doen, maar daar heb ik niks aan. Je meid in mijn kamer met helemaal niks aan. Ze laten nu op mij omdat ik sta waar ik wil staan. Treintjes in de club, wel zijn huis met OV gaan. Hoe vloeistof is op. Yes, man. Rustig. We gaan een GSM, gaat de Okie maken daar zo. Sowieso. 200 blauwe duimpjes, tape ik hem. Bij 300 gooi ik zelfs een clipje erbij. Of niet? Goeie? Ja. Ik ben toch nagekomen dat ik gewoon dagelijks ben gaan vloggen. In ieder geval, ik ben gelijk een vlog gaan droppen. Ga even kijken hoe dit gaat dan. Nu ga je weer weg. Ja, maar ik ga even snel dingen regelen. Rustig, ja? Is goed, man. Hé, hey, rustig. Even een paar dingen in mijn opslag zetten. Even langs mijn broertjes. Kijk wat. Twaning daar zo. Tegenwoordig, als je garantie hebt, kun je zorgen dat je een hele fabriek hebt. Want als je geen doos hebt, geldt de garantie niet. Dus we gaan even alles stallen, man. Is dat een kruid? Donker. Gewoon een box afgehuurd om al mijn dozen te kunnen bewaren. Oké. Dit is niet normaal, man. Ik ben al de hele dag rondjes aan het rijden, want ik moet nog aan die dingen geven, aan die dingen geven. Ik bel die, dan is die weer daar, dan is die weer daar. Dus ik ben de hele tijd gewoon rondjes aan het rijden. Man. Hoe kan je zo één mooie eentje dingen doen? Mannen, we hebben geen matties! We staan hier 10 minuten. Hm? 10 minuten heb ik hier gestaan. Wat is dat eraan? In je eentje gewoon. Henny huis man! Henny, het rende hier. Heb je chops? Nee. Niet? Ga ik weer get, man. Ik heb nog een tv hier op, man. Ah, oh man, mijn vrouw is hier voor apps. Ik verloot 2 shirts, man. Deze Eredivisie badge, alles, man. Wat jullie willen, man. Wat je daarvoor moet doen is gewoon like deze video gewoon. En dan... Nah, grapje, man. Ik verloot helemaal niks, man. Het is van Randy hier. Wat willen jullie van zijn blonde koepjes dan? Huh?
ben klaar. De Uzi Vert heeft je beïnvloed, hè? Waarom? Gekke koep zetten. Weet je mij beïnvloed te zetten? No. The Godfather. Only real bosses. Huh? Only real kappels. En parkeerbosses. Spreek. Het lijkt zo wel een museum zo, als je het gewoon zo checkt. Man. Mooi, hè? Het zijn wel mooie lijsten, man. Ja, man. Work hard, play hard. Ja, dat is gek, man. Kief eens met die bier. Hey, deze is nog taai gewoon, hè. Nog die dag en ik was onbekend. Nu, aan de top terwijl je onder bent. Ik moest zo vaak racen van de police, man. Maar nu ben ik verzekerd, ik heb police, man. Ja, flip op de scene, ik ben dominant. Sofie, maar die tata zeggen Sofian. Heb je nog, heb je nog? Stress je mij, Asina, Asina. Ik ben met straat, ik ben met dieven, met dieven. Ik denk niet eens aan liefde, ben gevoeld, dus stop verdienen. Dus word niet te verliezen, Habiba. Ja, man. Zijn ethisch over Babylon. Ja, is iets makkelijk, man. Wat zei ik? Oprotten met die camera, toch? Nee, klaar. Ja, ja. Wat ik weet niet wat je zegt. Moet eten. Oh. Echt een clown is dit. Het is dan vervelend in mijn spiegel gewoon. Wat een man is hij nu. Vervelend ook, god. Kijk, eentje filmen nog. Zal ik zijn planken gewoon. Waar weet ik een plank? Loesoe. Hey jongen, rustig even. Niet vandaag. Niet vandaag. Zet je camera aan! Hallo, Stikereki! Hallo, rustig aan. Maar wat, je wilde proberen met mij twee baans. Wie is vader? Ik heb je Who's ingehaald. En deze jongeman was helemaal verrast. Hij wist niet wat hem overkwam. Alles. En en straks gaat hij knippen en plakken. Ja, deze boy is helemaal dizzy, man. Deze man is helemaal dizzy, man. Dus sowieso, ik ga die vlog even hier eindigen. Oh. Als je dit leuk vindt, doe een blauw duimpje omhoog. Wil je meer vlogs? Laat het weten in de comments. Kijk hier een nieuwe video. Kijk hier een oude video. En abonneer sowieso op mijn kanaal. Bij 3000 zal ik dit aanhouden. En met 3000 abonnees komt er ook een Q&A. Dus zie jullie snel. Peace.